De tentoonstelling oer Mata Hari in het Fries Museum had zo'n 90.000 bezoekers lutsen. En jood weer de tentoonstelling voor het laatste besjen. Het museum heeft als doelstelling 90.000 bezoekers te loeken en dat is dus goed slagen. Toch is het langste volle net als de 158.000 die de uitstalling oer Alma Tadema behellen. We hadden een uitdaging van formaat natuurlijk om met onze eigen collectie 1 danskostuum, 2 plakboeken en wat brieven en historische documenten een tentoonstelling te maken waar heel veel bezoekers naar zouden komen. We zijn die uitdaging aangegaan en we zijn heel blij dat we nu net voor het einde uit kunnen kijken op het halen van dat doel. Het is een tentoonstelling die heel veel informatie bevat. Dus je kan deze tentoonstelling op een half uur, maar ook op 3 uur bezoeken. Maar we zijn heel erg blij dat ongeveer 7 op de 8 bezoekers er echt van genoten heeft. En de tentoonstelling ook verder heeft aanbevolen. Want anders waren we nooit aan die 90.000 bezoekers gekomen. Het is heel veel tekst. Ja, ik heb eruit gepikt wat voor mij relevant was. Maar dat wordt ruimschoots goed gemaakt door de enorm mooie visuele effecten en de prachtige manier waarop de ontwerpers hun werk gedaan hebben. Ja, het is heel intrigerend, want niemand weet nou precies of ze nou wel of geen spion was. Ik ben er toch iets meer van overtuigd geraakt dat ze echt een spionne is geweest. De komende weken wordt de expositie Escher op reis inrichten, die op woensdag 24 april officieel openen wordt. We hebben 3 weken tijd hier, dat is een heksenklus, maar we hebben ons goed voorbereid. Al bij de bouw van de Mata Hari tentoonstellingen zijn beslissingen genomen die de ombouw versnellen. En we kruisen onze vingers en hopen dat alles goed gaat.